Sabi ada kan kalau review saya. Terus, sarap. Sarap bro. Sarap na bro. The Chicago's beef is a flawless. And I'm really like this is flawless. Sale vai subir no morro todas. Da pento be sona for order. E mas diga café with the border. Kassan va bola kassan sa met sy so begroot. So is hy over songo. Waarom niet voorstaan? Water en nou zo goed dan man. Wat gaat die nou gebeuren? Ik kan spier op me gewoon. Nee, dat help je niet. Drie botten. Ik op die karaan naar me gewoon. Nou bro, wie is er een kasteel? Die me gewoon. Die mensen zijn nog wel zo joy. Wie zo? Ja joy. Dan was dat paar laat ook krijgen man. Nou, kalau malas nih bang. Malas dala. Sama dala. Lain. Mini club als je forza. Als ik slaat op die plank is mijn broers samen. Pret is mijn vlag bij jou volle maan. Kapadien nummer 1 is mijn volle naam. Ik zal alles dalen voor mijn Zuluan. Ik ga alles dalen voor je Zuluan. Ik zal alles dalen, ik verslaaf je lang. Tot een groot woord zal het groot sloten met een fucking panganga. Dan ga ik op peace mode op die night. Dan moet kijken waar ze zou bellen. 27 years, 27 fears. Hij me Zuzu van Mandela. Wat ze met Zuzu van Mandela. Je met followen. Slik was weer voor je soep. Isabella, je bent gebouwd. Ik school, zij zie op site. Ik ga ze over om steken friet. Hij scholen noemen mij light. Of ieder kan niet zijn met mij niet. Beter kan een woord afgesneden. Zij zijn voor mij op je battlefield. Ze noemen weet zou Guala mee. Ik praat van Guala 8. Maar je baas zou je gijzelaar. Je zo heeft ze je kompas nodig. Otherwise moet zij wijzelaar. Nee, het is wat vol stekers. Geen ik jou bij Abels. Ik spartel aan die linkerkant. De 27 kapsabels. Het gaat snijden. Die gangster kak. Ons men aan peace verspreid. Lijkt de steek op. Ik de zei hier of family die bent op mij. Ik heb kak te doen wat ik was spijters. Schrik pakken voor ze je lekkers. Ons zou wie heet zoals waiters. Zullen wel kan het zien en die kaksmeer die wordt krijg. Was toen een promo. Can't give up. Vies laat ons stijgen. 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 Let's go. Laat ons stijgen. Laat ons stijgen. Gila tengah kasi nila meet may ba. Bro, legal ang hatang kapot may bro. Bro, sila les liyo ka vatawon. Les la lir may bro. May mga dala. Halo. Ik was 14 of 16 toen werd ik afstam. Als je naar eten gegooid, zag me die achter niet dam. Ik noem op papa zelf, ze moet niet voort aan hem toe. Hij me maar voel. Van wat is Isabella? Promo aan mijn tota. Van wat wil Isabella? Wat dan? Ik zeg, pata Isabella. Nee, ja, pata Isabella. Pata Isabella. Zij is Latini. Pata Isabella. Isabella, ik volg op met mijn dallas. Ik lees binnen die schimmen terwijl ik trap in die dallas. Ik zie niet graag weg in jou, nee, ja, ik het ballas. Salut van mij. Isabella. Promo aan mijn tota. Wat wil Isabella? Wat dan? Ik zeg, pata Isabella. Nee, ja, pata Isabella. Pata Isabella. Zij is Latini. Pata Isabella. Wat is dit? Wat is dit voor een wat ik doe? Als ik kom in die sloot, ze kan me checken zo goed. Als is wat je kaken, wat is zo lang voor je top. Ik heb respect nog gemeen, ik heb zo. Ik kan me niet killen en pussies. Vang man staan, kan niet noemen plus. Ik zal niet wat aan spelen, ik zoek een volle voetsies. Zal je wat bieden, het size van wat de baliza. Ze willen die owens bekiezen, maar je special is af. Ze kan niet klimmen op een spaan, gaat ze zo push. Wat wil je saber?
Ai, wat? Wat is dan vallen? Ai, bos, wat is dan vallen? Ah, tio, kom kan ja bos nomor saya. En allemaal in lijkt is als bolers. Zijn heel wijs op die nummer getolen. Dat bent op een zonne verorde. En mijn steken gaan veel met die borden. En mijn naam daar kan gronden. Zo in de genomen graag zijn waar we ballen kan staan met zijn op de gronden. Zo is hij heel wijs jongeloza. Het mijn naam in die game geslatoza. Van die dame mijn broers als zonas. Het gaat zijn met die club als die forza. Als ik slaat op die plank is mijn broers samen. Brits mijn vlag bij een volle maan. Kapatino met 1 is mijn volle naam. Ik zal alles dalen.